In alles wat we doen en zeggen, zit waarheid. Hè? In jou, jij bent de waarheid zelf. Alleen je bent het vergeten, je hebt er geen verbinding meer mee. Dit is nu je waarheid geworden. Als ik God benoem, heeft het niets met de kerk zelf te maken. Het is... De kerk is een geloof. In de kerk belijden mensen hun geloof. En dat kan op wat voor manieren dan een geloof zijn. Je kan gedoopt zijn, maar je kan tot het christelijke geloof zitten al zoveel stromingen in. Dat moeten we gewoon opengooien. Helemaal open. Wat is dan waar ik van spreek? En wat is één? Kijk, in de kerk spreekt men ook over God. En zoveel verschil zit daar eigenlijk helemaal niet in. Alleen de God wordt beleefd in de kerk alsof het iets is wat daar is. Doordat we dus iets afgepast. Dus als God iets afgepast gaat worden van alleen voor een christene of alleen voor een boeddhist of alleen zo, dat is niet wat dit is. Dit is één. En God, ik noem het ook wel eens broccoli. Ik geef het ook maar eens broccoli. Ik zeg, ja, broccoli. Maar ja, dan denkt iedereen toch aan die groene wolk, zeg maar. En niet aan God. Het is jouw plaatje. Jouw verwarring, jouw twijfel. En het is goed dat je ermee komt. Blijf ermee komen net zolang totdat die overtuiging in jezelf kristalliseert tot wat het is. Niets. Dus leer God te ontmoeten betekent niet iets kerkelijks. Niets van dien aard zelfs. God ontmoeten is niets dan hier. Als God liefde is, en ik zeg dat je liefde bent, dat liefde is wie je bent, is jezelf zijn, je totale zelf zijn, God. En je moet je niet als God gaan gedragen, want dan ben je een raar mens. Dat is net zo raar als dat je God in een kerk zet. Of koppelt aan de kerk, wat ik overigens begrijp, want dat zijn natuurlijk onze overtuigingen. Dat is hoe we zijn grootgebracht. Ik kon God ook moeilijk ooit loskoppelen van de kerk of van religie. Omdat het daar zo leeft. Maar dit is niet zo beleefd. Beleefd is dat dit de kerk niet buitensluit. Dit sluit geen enkel religie buiten. En in de kerk zie je toch worden vaak mensen, ja, er zitten ook gewoon mensen aan het roer, hè, die iets belijden. En het verschil is het geloven. En dit is niks geloven, dit is wakker worden tot je ware natuur. En dat is tot de ultieme zelf. Tot God, tot de ultieme waarheid. Die je niet, zoals je ziet, is er niet iets wat ik loop te verkopen of zo. Dat kan je alleen maar ervaren. Je kan God niet beperken tot iets wat in de kerk leeft of in een tempel. Het zit overal. Mijn hele leven lang als kind zijnde was ik hiernaar op zoek. Het zoeken van een God zit overal in, zoals ik wel eens gezegd heb, in een takje, in een miertje, in jou en in mij. En het spreekt door ons heen. Dat is God. Jij moet juist op zoek gaan naar God.